Op zaterdag 24 september wordt door het hele land Burendag gevierd. Voor Norbert Hulleman het ideale moment om met een speciale actie voor de ALS-stichting te komen. Een actie om geld in te zamelen voor onderzoek naar de ziekte waar zijn vader 2 jaar geleden aan overleed. Op de dag van zijn sterven haalde hij mij bij zich. En toen gaf hij mij nog 2 opdrachten. Hij zegt, Nor, zorg ervoor dat de strijd doorgaat. En ja, dat heeft mij natuurlijk aangegrepen. En ik zeg tegen pap, ja dat is lekker. Jij gaat dadelijk weg. Dan laat je mij met een bepaalde druk achter. Maar dat heeft me wel aan denken gezet. Al die jaren dat mijn vader het gehad heeft, 8,5 jaar, zijn we ook heel veel bij de ALS-dagen zelf geweest. En ook bij bijeenkomsten. Heel vaak ging ik met die mensen in gesprek. Zowel de mensen die ALS hadden, maar ook de mensen eromheen. Want dat wordt ook vaak onderschat. De zorg eromheen is echt mega zwaar. En toen had ik zoiets van, wat kan ik daarmee doen? Maar wat ik heel vaak te horen kreeg van die mensen, is dat mensen in de buurt ook niet eens meer durven te vragen aan de persoon zelf hoe het nou met hem is. Dus die drempel is hoog. Dus vandaar dat laagdrempelig. Ik denk, wat kan ik nou doen laagdrempelig? Toch Bourgondisch. Mijn pap heeft 3 horecapanden gehad. En toen had ik wel zoiets van, ja, als ik iets wil doen, dan wil ik het groot aanpakken. Ik wil ook dat er dan echt een actie komt waar je echt zegt van, boem, dat moet het worden. En die actie, die komt er. Onder de naam Barbecue ALS de wereld uit gaat Norbert voor slechts €9,95 barbecuepakketten aan de man brengen. Waarvan direct €2,50 naar de stichting gaat. Wanneer de speklappen dat weekend worden omgedraaid, zal het een bijzonder moment zijn voor Norbert. En wat was dat voor jou voor een dag? Ja, het doel. Dat zal heel heftig zijn, maar het gaat erom om zoveel mogelijk geld in te zamelen. En wat je vaker ziet is dat, kijk, iedereen heeft maakt in zijn eigen kring iets mee. Hè? Ieder huis heeft zijn eigen kruis. En is het bij de ene kinderkanker, is het bij de ander dat. Ja, bij mijn vader is het ALS, dus iedereen probeert ook van alles, dat is logisch. Maar wat je vaker ziet, wat mij ook opviel, daarom is het concept ook gekomen. Hè? Dan geef je iets en krijg je er eigenlijk niks voor terug, maar dat is gewoon ook een gunfactor natuurlijk. Dus ik had wel zoiets van, het moet laagdrempelig, maar het moet ook op kunnen leveren. In tegenstelling tot de Ice Bucket Challenge, die in de zomer van 2014 de wereld overging, hoopt Norbert dat hij dit initiatief langer kan doorzetten. Kijk, ik zeg al, de Ice Bucket Challenge was eenmalig. Dit jaar wordt het meer een pilot, zeg maar. Maar goed, we willen gewoon gelijk groot lanceren. En de bedoeling is dat dit jaarlijks terug gaat komen. Dat het gewoon echt gaat leven in Nederland. En dat we 1 dag heel mooi aandacht kunnen geven aan de stichting ALS. De voorbereidingen zijn getroffen door Norbert. En nu maar hopen dat het weer goed is die dag. Want dat is namelijk het enige dat hij zelf niet in de hand heeft.